Dichter voor Remco kampert. Een sprietje gras dat door een tegel breekt, vertrapt door velen, maar de enkeling leunt op zijn wandelstok voorover en ziet de wilde manen van verschoten kameraden recht uit de oorlog langs de Seine wapperen. Een volmaakt volledig bevrijde dinsdagmiddag in april. En hij voelt de tijger in hem nog steeds de klauwen uitslaan. naar een lyriek waarin een opgewonden standbeeld vliegen kan. en man en muis, bij hoog en bij laag, de profetie beamen. Dichter, dichter gaat niet dood. En elke keer lijkt het alsof de grond onder hem wegvalt en hij toch blijft zweven. Misschien omdat hij al die jaren niks verouderd is. En het doek blijft weigeren over zijn stem te vallen. Misschien omdat toch ooit één profetie uitkomen moet. En altijd weer langs het lange smalle water, altijd weer in sluimergouden, lente middaglicht, altijd weer zijn stille, rimpeloze kreet weer klinken zal. En dat hij altijd maar, dat hij voor altijd. En zie. Hij richt zich weer op en loopt door. VPRO Poëzie draait helemaal om Nederlandse en internationale poëzie. Je vindt niet alleen interviews en portretten van dichters, maar iedere week lichten we ook een ander gedicht uit. Maak kennis met dichters en de mooiste poëzie en vergeet je niet te abonneren om geen enkele video te missen.